bom dia, boa noite, awe den CEMRECORDSTVSHOW. Awe nós tem aqui e awe nós tem Javieni&Janaiv e nanda vai tra Shushi para você. Que bom mensagem de Javieni&Janaiv nanti na album Hot Waki Girls Got Power. Mas eu tenho agora check. Mas waki nanda vai tra Shushi de CEMRECORDSTVSHOw. Banco nós para check. Let's go. Back in the kitchen. Awe do Javieni&Janaiv. E nada vai voor bereid para bom mensagem. Agora nós estamos no kitchen. Is real kitchen. Acabei de shop de piscate. Olha nós estamos no shop de piscate. Negotiëren aqui, vou começar ali zaterdag voor de bijmarkt. You go, you buy your fish and you make a fish soup. That's right now. En toen nog ting Javieni&Janaiv in de building. Want daarbij tra weer co-special van ons. Dus nog ting aan die co-special. En toen wak ik met de lagen besang Javieni&Janaiv was explica besang een co-special van daarbij tra van ons aan. Den CEMRECORDSTVSHOw. Itu apa besang? Mesti. Sim, nós vai tra Shushi den CEMRECORDSTVSHOw en nós vamos usar aqui vamos estar no mapa bem. En de bodem die is sushi, om ze comprar zeewier, en dan zien we pakjes zeewier. Aqui não, vou ter cucumber, nós vai tratar cucumber sushi. Cucumber sushi, tu adverteren, nós vai pôr samen de sushi. Anto com sushi sim. Nós tem stokjes dan voor de rol sushi né? Nós tem krop na. Tamo nós vai tra sushi DJ, plus tamo nós vai tra bison. En nós tem saus dan também, sushi saus dan, kopen dat de sushi. En plus wat in arroz. Sushi rijst zelf. En dan ondertussen, dan moeten we gewoon arbeiden, dus gewoon een keer komen gewoon door, misschien is het dat doen. Ik probeer stap con os bases, nos vai pôr arroz, então eu vou primeiro com os arroz, pero primeiro com os que primeiro nos vai lá com os sushi rijst, en dan precies, ze beginnen beker vol. Ze beginnen 5 beker vol die rijst, en dan wordt er ook 5 beker vol die alle. Ja. En dan ga ik de kapje nummer zien. En dan als we bij hetzelfde koud water, dan bij 5 hier krachtje. Kook de kapje nummer 1. Nummer 2. Wat je nog zo lekker rijst? Kook. Dus we kunnen de aardbeien dan. Zeg ga je promotie. We staan bij Miron bij Kings, we zijn bij bezig. Kita akan nanti di meja sambil mi rumah nu yang nanti bisa tra sushi sambil mira nang anto ya kira check meja nanti kira check no channel. Sushi. En dan ben je aan de sushi kan per magazine. We passeren nós in de building toe die nós celebrar en toen nós vai tra sushi kan nós tá lá voor de magazine. Check a show die CEMRECORDSTVSHOw tour Luna. Começar. Aí se a que passando bij Mira com nós vai cartura com ela, nós vai começar com e krap. Dat wordt besnijden nog een keer door de helft. En dan wordt hij gewoon van zulke dingetjes. En dan spek je de karten aan door en dan spelen we een beetje bij Mira con natura kaba. En dan gaan we Mira con onze kaba die karten ik krap. En dan haak je erbij op. Nee, komkommer. Dus ja. En we gebruiken minimaal de helftje. Gebruiken minimaal dus een helftje. Dus als we hoe ze helft die komkommer, dus precies tot hier, dus we hoe ze. Ja. En dit stukje. Haak we zaten Mira con onze kaba karten komkommer. Dus karten precies hetzelfde met onze karten e krap. Dus elke keer bij karten avocado. En dan spelen we bij Mira con avocado, dan ben je citrusjes bij karten. Okay, awi pasang mira kong Javieni dat base di preparatur ko patra sushi. Sushi tungko sa Chinese tame check magazine aan de bestante mira tame ina pasan no supone selin geschiedenis of history over die sushi. Maar sushi over de bar, sushi die komen. Dus awaken ze bij voor reclame, dus vinden ze be back. Check it. Girls, we got that.
we got that. Girls, we got that power. We got that power. We got that power. We got that. Girls got that power. Like money, money is power. We higher than a tower. We working every hour. Girls got that power. Like money, money is power. We higher than a tower. We working every hour. Girls got that power. Like money, money is power. We fighting for us. Tell him a song, Janaiv. Just be real, man. Just be real, man. And protect your life. This is my third album. Cause in the street, we got to survive. Let's go, man. 2021. This is my third album. Not ready for the war. We play for success. This is Son of God and Son of Boss. Let's go, man. Let's go, man. We got to survive. Red crazy. Gone free. You know we represent. We bring the hit. Yeah. Every time. You know. The cofre de Yolanda, cabrón. Un Ahora. Yeah. Siempre moda, siempre vamos a volar. Players que no quieren investigar, aceptando golpes fuertes con nuestra lírica. ¿Cuánto quieren que nosotros los vamos a liquidar? Smoking, and I get it from the right one. I said it, I'm not sure to fuck with me. You might get coming from the dirt, not a driver in my black. Ja, dopo bastante bem meer com os bacate são slice. Nós bacate avocado, komkommer e krab. Dopo aqui, is bacate zon e slice. Zo is bacate. Aqui é zon, te seki klaar uit de nostalgie, bosta beki, si nostalgie. Zie, ante nós cabe cartuur kan ook ons dat dan hoort die karten, dus ons karten netjes. Ante de rijst staat moeten klaar. Ante de rijst staat moeten klaar, dan is bij daar is Shushi mis. Girls got that power, like money is power. We fighting for us rights and respect in an hour. And me and my sister got that money and that power. We make so much flowers with the super. Pobustam hier também, sine botar trash Shushi. Oké, is rol die Shushi klaar. Het eerste stukje zit op ons te kiezen. We moesten dus alleen een stukje kiezen. En de bin netjes recht en beneden. We zien de botaien nou também in de winkels. En dat heeft dus bij heel veel meer smaak. Ja. Dit is lekker. Dan doen ze bij roeren. Oké, nós ainda pelo beco aqui mirando Javieni&Janaiv praten dan Shushi. En toen aan mijn dingen wat we proef, dan een proef van mij. Dus ik had het ik ken mijn TV show, dat had ik
ons bij proeven ons eigen sushi. Proost. Klein beetje. Zo is het hier op die pika. Dan is zo'n pika. En dan hebben we de mera. Ben CEMRECORDSTVSHOw voor mensen mera. We kunnen ze sushi. Want Amin ook en Javieni&Janaiv. Attraaien door mensen mera. Voor bakje te zitten rijden. Dan niet te proeven wagen. Niet dat je het smaakt goed. Amin. Maar ook als je boeket la sushi. Waar kon Javieni&Janaiv van zien? Oké, Javieni&Janaiv kan we proeven om. Amin we proeven sumi tonijn. Amin we proeven saki. Was je die stukje saus met je? Amin. Het is niet komkommer. Amin, zo'n die komkommer voor een beetje zalmribbetje. Voor de saus erbij. Zo. Zo nou, het smaakt nog heel lekker. Vamos a ver direto na Shushi. Até se porque tá Shushi, ora bem-nos, a nós para Shushi cabo. Eu gosto da CEMRECORDSTVSHOW die oude. Tot de volgende keer. CEMRECORDSTVSHOW. Got that power. Like money, money is power. We higher than a tower. We working every hour. Girls got that power. Like money, money is power. We higher than a tower. We working every hour. Like money, money is power. Working Então, quando eu comecei a mirar Javieni&Janaiv, tu traz na sushi, quando tu traz, que eu tenho pôr dentro, como tu for meio, tu sei não, que eu aqui vou me posso sushi na cá, eu também acho fácil mesmo. Tapi saya lebih sabu, se bom tinar dia, se cada vez que cari soda bisa não. Sintiri betul antak ko Shushi atau CEMRECORDSTVSHOw. Tudo bem, Deus quer. Tudo bem. Next time.